Liekens het college van burgemeester en wethouders van Tietjerkstradeal. De wekelijkse vergadering op het gemeentehuis in Burgum waar het boeten in de krek op knap de tuin houden. En een sportdag is ook net verkeerd, maar dit waar. Alle basisscholen in de gemeente Acht-Karspelen dienen mooi onder de jaarlijkse schoolsportdag op de Harkema. Zo'n 163 leerlingen van groep 7 en 8 hier in het bot naar de zin. Is dit leuker als in de klas te zitten? Nee. Nou, een beetje soms wel. Als het van sport. Ja hoor, soms ben lessen ik wel leuk. Maar waar vind je het wel volle leuker als in de klas te zitten? Een beetje. Dit maakt van mij elke dag wel. Dit maakt van mij ik wel elke dag. Ja, echt elke dag.